Dit is het spannende sprookje van de wolf en de 7 geitjes. Toen alle geitjes binnen waren, zei moeder geit zenuwachtig. Luister, ik moet boodschappen doen, want al ons eten is op. Als ik weg ben, mogen jullie voor niemand open doen. Want de gevaarlijke wolf sluipt door het bos en die kan jullie zomaar opeten. De geitjes kropen geschrokken bij elkaar. De wolf heeft een lelijke bromstem en zwarte poten. Daaraan kun je hem herkennen, zei moeder geit. Dus niet open doen, hè? Alleen voor mij. De geitjes beloofden het en gerustgesteld ging moeder geit op pad. De geitenkinderen speelden lekker met hun speelgoed en vergaten helemaal het dreigende gevaar van de gemene wolf. Totdat er op de deur werd gebonst. Een rare bromstem riep: Hallo, mijn lieve geitjes, doe eens open. Ik ben het, jullie moeder. De geitjes keken elkaar verbaasd aan. Was mama nu al terug? Lieve geitjes, ik heb ijsjes voor jullie meegenomen. Doe maar gauw open, anders smelten ze nog. Eén geitje wilde al open doen. Nee, wacht, riep het jongste geitje. Jij bent onze moeder niet. Moeder heeft een lieve, zachte stem en jij hebt een lelijke bromstem. Jij bent de wolf. De wolf zuchtte. Vervelende geitenkluifjes. Mopperend vertrok hij naar de stad en kocht een doos met stoepkrijt. Hij wist dat als hij een stuk stoepkrijt in zou slikken, zijn stem heel zacht en zijig zou gaan klinken, net als die van moeder geit. Hij hapte een heel stuk krijt naar binnen. Het smaakte heel vies en droog, maar de wolf zette door en slikte nog een stuk in. Toen ging hij opnieuw naar het huisje en bonsde weer op de deur. Hallo, mijn lieve geitjes, zei hij met zijn zachte, zijige stem. Ik ben het, moeder. Ik heb roze koekjes meegenomen. Doe maar gauw open, dan gaan we lekker smikkelen. De geitjes wilden al open doen, want de stem klonk net zo zacht als die van mama. En roze koekjes, wie zegt daar nou nee tegen? Maar nog net op tijd zagen ze door het raam een zwarte poot. En wat had mama gezegd? De oudste riep, wij doen niet open, want jij hebt een zwarte poot. Jij bent de wolf. De wolf was woest. Weer niet gelukt. Maar hij had alweer een nieuw idee. Hij ging naar de bakker, stak zijn poot in een zak met meel en toen was zijn poot helemaal wit. Wit als een geitenpoot, grinnikte hij vals. Weer klopte hij aan en riep zo vriendelijk als hij kon. Doe open, lieve geitjes. Hier is jullie moeder met lekkere verse krentenbollen. De geitjes hadden wel trek. Toch zei de jongste voor de zekerheid. Laat je poot dan eens zien. De wolf hield zijn poot voor het raam. Toen de geitjes zagen dat hij wit was, deden ze blij de deur open. Maar wat was dat? Daar stond de vreselijke wolf. De geitjes vlogen alle kanten op en wilden zich in paniek verstoppen. Maar voordat ze weg konden kruipen, had het valse beest de geitjes al te pakken. Hij schrokte ze zo, hap, slik, weg, naar binnen. De wolf wreef over zijn reusachtige buik en waggelde naar buiten. Alle 7 opgevreten. Hij zakte tegen een grote boom aan en sliep meteen, snurkend als een zaagmachine. Alle 7? Dat was niet waar. Want wat de wolf niet gemerkt had, was dat het jongste geitje zich net op tijd had verstopt in de grote staande klok. Toen moeder thuis kwam, schrok ze vreselijk. Waar waren haar kinderen? Lievertjes, waar zijn jullie? Riep ze angstig. Uit de grote staande klok klonk een benauwd stemmetje. Hier ben ik, mama. Moeder opende snel het deurtje onder het uurwerk. Het jongste geitje sprong in mama's armen. Ze snikte. De wolf heeft ze allemaal opgegeten. Ja, toen begon mama natuurlijk ook te huilen. Maar stil eens, wat was dat voor een geluid? Was daar nou iemand aan het zagen? Snel liepen ze naar buiten. Daar zagen ze de wolf die onder de boom lag te snurken. Voorzichtig kwamen ze dichterbij. Kijk, er bewoog iets in zijn grote, dikke buik. Zouden de geitjes nog leven? Snel knipte moeder met haar naaischaar de buik van de wolf open. Ja, de geitjes leefden nog. Ze sprongen uit de buik, alle 6. Opgetogen omhelsden ze hun moeder en hun jongste zusje. Sst.
Maak de wolf niet wakker, fluisterde moeder. Toen stopte ze stilletjes allemaal stenen in de buik van de snurkende wolf. En moeder naaide hem voorzichtig weer dicht. Gespannen loerde de geitenfamilie vanuit hun huisje naar het gemene beest. Eindelijk werd hij wakker. De wolf voelde zich helemaal niet lekker. En wat had hij een dorst. Hij wankelde naar een diepe put en boog zich voorover om te drinken. Maar hij was zo zwaar van de stenen in zijn buik dat hij met een grote plons voorover in het water viel. Hij spartelde nog even, maar zonk toen als een baksteen naar beneden. En hij kwam nooit meer boven water. De geitjes tilden juichend hun jongste zusje in de lucht. En moedergeit riep, jij bent ons jongste geitje, maar je bent wel de slimste van ons allemaal.